Limburgse wielrenner van 2023 is Wout Poels. Daar komen we natuurlijk niet omheen. De renner uit Blitterswijk beleefde een van zijn beste seizoenen. Met 2 fantastische overwinningen. Een rit in de Tour en eentje in de Vuelta. Poels blijft ook voor volgend seizoen ambitieus en traint op dit moment al in de bergen rondom zijn woonplaats Monaco. Hij had wel nog een boodschap voor de aanwezigen. Rennen van het jaar te worden is natuurlijk altijd heel speciaal om te winnen. En ja, gelukkig ook wat gemakkelijker dat Tom natuurlijk is gestopt. Dus ja, dat scheelt een hoop. En daar zit misschien wel een verborgen boodschap in. Dumoulin gestopt, Mike Teunissen is de 30 gepasseerd en Wout Poels is zelfs al 36. Zit er nog wel Limburgs talent achter deze generatie? De generatie van nou is een beetje gehandicapt. Die zijn nog een beetje gekenmerkt door corona. Die junioren amateurkoersen eigenlijk 2 jaar lang een beetje stilgelegen. Dus dat moet zich even zetten. Ik denk dat in Limburg gewoon belangrijk is dat we de koersen die we hebben, dat we die behouden. En dat de jeugd gewoon in aanraking blijft komen met wielrennen. En voor de laatste hebben we in Limburg mensen als Ad Wijnands. De voormalige wielrenner maakt al decennia lang de Limburgse jeugd enthousiast voor de fiets. Zijn voormalige ploeggenoot en wielervriend Leo van Vliet had een verrassing voor de Maastrichtenaar. Wie is de winnaar van de Oeuvreprijs 2023? Ad Wijnands. Leo van Vliet die was eigenlijk een verhaal vertellen. Ik denk, ja, maar dat ben ik. En dat kan toch niet? En, maar ja, uiteindelijk was het dan. En ja, dat is natuurlijk ontzettend mooi om dat te mogen ontvangen. Een paar jaar geleden werd Wijnands ernstig ziek. Maar als wielrenner heeft hij geleerd om te knokken voor elke meter. Dat leverde hem misschien wel zijn mooiste overwinning op. En nou ja, kan ik toch weer gewoon een trap oplopen. Hè? En nog steeds kindertjes enthousiasmeren. En dat doet mij heel veel deugd. Met name toch weer die pretoogjes van die kinderen te zien, zeg maar, als het ware.